7 jaar geëist tegen casino-overvallers. Het gaat om mensen die verantwoordelijk worden geacht voor de overval op casino Aqua. En dat gebeurde op 23 maart 2025. Bij die overval maakten de daders meer dan 400.000 gulden buit. Het casino was op dat moment pas 5 maanden geopend. En voor de rechter stonden de 52-jarige Jackson F., geboren in Haiti, en 2 broers. Eén is bekend als Chamo Pistola en Manuel is de andere. Ze zijn allebei geboren in de Dominicaanse Republiek. Ook worden nog 2 onbekende mannen die voortvluchtig zijn verdacht van betrokkenheid bij de overval. Volgens het Openbaar Ministerie hebben ze onder bedreiging van vuurwapens werknemers van het casino gedwongen op de grond te gaan liggen, de kluis geopend en er vandoor gegaan met 400.000 gulden. Daarvan hebben ze auto's, scooters gekocht, ook terreinen in de Dominicaanse Republiek. Maar eentje heeft ook meer dan 170.000 gulden weer vergokt in het casino. De rechter die moet nog uitspraak doen. De behandeling van de zaak wordt op 19 juni afgesloten. De rechter doet naar verwachting uitspraak op 10 juli.